Voor dit project wil ik de werkelijkheid benauwen komen, die het is als de zee. Dat alles verroerlijk is en in elkaar oergiert. De machines die noegen mij daarvoor uit. De taal zoals wij die kennen, deelt de werkelijkheid op in ruimte en in tijd. Maar hoe zit het met de werkelijkheid dat geen ruimte en tijd is? En dat resulteerde in dit grafisch partituur. Dat uitstelt begrip uitwingt. Omdat het nog net lezen is, omdat er nog geen conventies verbinden. Om het spier te kennen, moest die intuïtie broeken en net het verstonden. Hans Wijnbergen had een stuk spelen in zijn studio en ik ga aan de binnenkant daarvan een visuele registratie maken. Er staan ook woorden bij, associaties die er bij mij opkomen. Ik heb nog goed lezen aan ze. Ja, dat wie mijn woordje. Ik moet graag nog één keer een gedicht, als het ware, toch nog een echt gedicht, een visueel gedicht, om het aan te kondigen. En dan zal Hans het aan zijn spelen. Een preuke ervan, want het echte stuk wordt vol langer. Dat zullen we nog aankondigen, maar dat wil ik nog een keer spelen. Dat is haast een uur ongeveer, maar dit is een preuke van 4 minuten dan. Onbenaderbaar ben je. Een zin, een woord, minutenlang luister ik ernaar. Er is daar iets voor mij achtergelaten. Iets waarmee ik de buitenste laag ervan af kan schrapen. Om te zien dat het daar toch mooier is dan ik dacht.